Ja, nou ja, we zijn 14 dagen geleden begonnen. En wat ik vond van de laatste twee wedstrijden, wat ik gezien had, dat ik het een beetje een ploeg vond zonder enige beleving. Ze moesten spelen en er zat weinig strijd in. En, maar ja, dat krijg je als je op een gegeven moment zoveel wedstrijden verliest. Ja, dan gaat het zelfvertrouwen weg. Nou, het belangrijkste wat we geprobeerd hebben is dat zelfvertrouwen weer een beetje terug te krijgen en een beetje meer beleving in het elftal. En ja, dat doe je met allerlei vormen en et cetera, et cetera. Ja, allerlei vormen, dat zeg je erbij zit. Maar wat voor vormen dan? Daar gaat het toch om? Nou ja, in ieder geval probeer ze weer het vertrouwen te geven van dat ze best kunnen voetballen. Anders spelen ze niet in de Eredivisie. Ze zijn niet gehaald om hier alleen maar op de bank te zitten. En nou, praten, partijvormen doen, kleine partijen, grote partijen, in het hotel. Ja, je probeert van alles om dat weer een beetje aan het lopen te krijgen. Hoe belangrijk is die wedstrijd tegen Kaiserslautern en het feit dat je wint? Nou, ik heb vanaf het begin gezegd dat je hoeft natuurlijk niet altijd een wereldploeg te hebben om tot succes te komen. Als je veel strijd kan leveren en met ook nog de kwaliteiten die we hebben, ja, kunnen we toch nog steeds, denk ik, iedere ploeg heel lastig maken. Dus het hoeft niet altijd alleen maar kwaliteit te zijn. Hoe logisch is het eigenlijk, ook als we een beetje naar de training net keken, dat dat ook zo'n beetje de opstelling is van morgen? Nou ja, normaal wordt er niet gefilmd, maar ik wilde niet kinderachtig doen. Ik wilde toch ook die training niet laten lopen omdat de media er was. Dus ik heb gewoon eigenlijk de opstelling laten zien. Dus, maar normaal doe ik dat niet. Je wordt een beetje soft op jou dan. Eigenlijk wel, ja. Dat klopt. Eén ding nog. Is wel een soort discussie nu in Nederland ontstaan van, ja, de ene club die haalt een Pepijn Leinders en die is in de 30 en dat is een vernieuwer. En Sparta zit dan aan de andere kant van het spectrum. Die kiezen voor het oude. Ja, hoe ouderwets ben jij? Of ik ouderwets ben? Hoe ouderwets ben jij? Vraag ik jou. Nou, ik ben naar de voetbal zoals het hoort, denk ik. En ik denk dat de jongere mensen het misschien op een andere manier doen. Het is ook hun tijd, niet mijn tijd. Het is ook maar voor mij maar voor 4 maanden. En de trainer van Nex zal wel voor een langere termijn aangesteld zijn. Wat ik ook vrij logisch vind, hoor. En nogmaals, als Sparta een jongere trainer had genomen, had ik het ook prima gevonden. Maar iemand die dik in de 60 is, die kan toch ook vernieuwen? Ja. Ik denk nog steeds dat voetbal een heel simpel spel is. En met alles wat erbij is. Ik heb ogen gekeken om te kijken of ze conditie hebben. Of ze kunnen voetballen. Daar heb ik niet allerlei apparatuur voor nodig wat tegenwoordig gebruikt wordt. Dus ik hou het heel simpel. En voetbal is een simpel spel. En dat zal er best allemaal wel bij horen. Maar daar ben ik niet echt een voorstander van. Eén ding nog. De nieuwe trainer heeft vaak ook in de opstelling wel een paar wijzigingen. Breuer is uit het elftal verdwenen. Hij was natuurlijk wel de aanvoerder van Sparta. Waarom heb je toch die beslissing genomen? Nou, omdat ik vond dat die posities niet optimaal bezet zijn. En nou heb ik het een beetje anders ingevuld, ja. Ja, op een gegeven moment moet je... Wat zeg je? Sorry, ik vroeg me af of hij wel aanvoerder bleef als hij niet speelt. Ja. Nou, als hij niet speelt, is hij geen aanvoerder. Ja. Nee. Dus... Nee, maar goed, je hebt de aanvoerder in het elftal tijdens de wedstrijd en je hebt de aanvoerder van de club. Hè? Dat weet ik niet. Hij, hoe heet het? Onze vriend Sanusi wordt de nieuwe aanvoerder. Dankjewel. Dan mag Chris de microfoon inderdaad naar voren geven voor de NOS. Meneer advocaat, u zegt net, ik miste een beetje de beleving in de groep. Hoe krijg je die beleving weer terug? Hoe pak je zoiets aan in zo'n kort tijdsbestek? Ja, het grote voordeel is dat je, als je aangesteld wordt met een bepaalde reputatie, de spelers willen zich weer waarmaken. Welke een nieuwe trainer er ook had gestaan misschien. Maar die willen weer kijken of ze de positie kunnen krijgen. Speciaal de spelers die bij de voorgaande trainer niet spelen. Die willen laten zien dat ze er wel in horen. Dus je krijgt in ieder geval meer strijd. En daarvoor was het ook belangrijk dat we in ieder geval wat meer spelers hadden gehad om meer concurrentie in die groep te krijgen, maar helaas is het tot nu toe maar bij 2 gebleven. Ja. U heeft eerder voor een vergelijkbare missie gestaan, hè, met Sunderland. Is die situatie vergelijkbaar? Nou, ik heb nu wat meer tijd. Sunderland was 9 wedstrijden. Dat was eigenlijk een onmogelijke opgave. Maar dat zie ik nu niet. Nee. De perspectieven zijn hier beter. Ik bedoel, we hebben 18 wedstrijden. Dus ik denk best dat wij
op dit moment een elftal hebben wat kan strijden. Ja. De eerste versterkingen zijn binnen. Blijft het daarbij of heeft u nog meer konijnen uit de hooghoed? Nou, we hebben natuurlijk toch gezocht ook bij ploegen waarbij de spelers niet speelden. Maar we moeten natuurlijk altijd kijken hoe ze het nou bij Sparta gaan doen. Dus dat is altijd afwachten. Je hebt geen echt vaste waardes van een PSV, Ajax en Feyenoord gehaald. Je hebt jongens gehaald die ook daar niet speelden. Nou, dan hopen ze door het vertrouwen te geven dat ze wel kunnen spelen, dat ze die vorm laten zien waarvan ik ze ken. En dat is het grote voordeel. Nog even over het trainingskamp. U zou daar tegen Peksolder spelen. Dat is niet gebeurd. Dat heeft u afgezet. Wat was daar de reden van? Omdat wij nog tegen Peksolder moeten spelen. En ik vind het heel vervelend om tegen tegenstanders te spelen. Vriendschappelijk. Als je daar straks nog een keer tegenaan moet spelen. Dus. Ja,